Hallo lieve mensen, welkom bij deze nieuwe aflevering van Passie voor. Ik heb vanavond een bijzondere powervrouw in de uitzending. Ze is moeder van 2 kinderen. Ze is altijd op zoek naar hoe ze mensen nog beter kan helpen met hun gezondheid. En ze heeft de overstap gemaakt van loondienst naar zelfstandig ondernemerschap. Lieneke van Kaldenborg, welkom. Dankjewel. Vertel eens even, want volgens mij ben jij geen oorspronkelijke Zeeuws-Vlaming, klopt dat? Dat klopt, ja. Ik ben geboren in Rotterdam en daar opgegroeid. En in 2004 ben ik met Ruud getrouwd en verhuisd naar Zeeuws-Vlaanderen. Zeeuws-Vlaanderen. Waarom Zeeuws-Vlaanderen als je uit Rotterdam komt? Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeker. Ja, ik heb Ruud hier ontmoet in Zeeuws-Vlaanderen. En ik was altijd al graag aan deze kanten. Mijn moeder komt hier vandaan, die is hier opgegroeid. Dus mijn opa en oma wonen ook hier. Dus je hebt al wel roots, zeg maar, hier in Zeeuws-Vlaanderen. Klopt. Ja. Mooi. Dus toen zijn jullie hier komen wonen. Wat zijn jullie toen gaan doen? Ik was in Rotterdam opgeleid voor apothekersassistenten. Dus ik ben hier aan de slag gegaan. Eerst in de apotheek Breskens. Daar heb ik bijna 15 jaar gewerkt. En daarna heb ik de overstap gemaakt naar apotheek Oostburg-Sluis. Daar heb ik ook 5 jaar gewerkt. En dan nu ineens iets totaal anders. Ja, klopt. Vertel eens even over je zoektocht naar... het gaat over gezondheid. Hè? Als je het hebt over apotheker, hè, dan apothekersassistenten ben je ook altijd bezig met de gezondheid van mensen. Dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, loopt de gezondheid van mensen loopt eigenlijk een beetje als een rode draad door jouw leven. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja, absoluut. Ja, ik heb ook binnen de apotheek daarin leuke projecten mogen doen. Ik heb gewerkt aan een astma-project, waarin je toch mensen die astma hebben wat extra ondersteuning kon bieden. En in mijn jaren in de apotheek Oostburg heb ik ook een opleiding mogen volgen tot leefstijlapotheker, waarin ik inderdaad ook echt veel meer te weten ben gekomen over gezondheid, slaap, voeding. En heb ook gezondheidschecks mogen uitvoeren in de apotheek. Dat vond ik erg leuk om te doen. Mooi. En op een gegeven moment dacht je van... Het werk vervulde niet meer? Of het kriebelde? Of wat is er precies gebeurd dat je dacht van... nou ga ik helemaal voor mezelf beginnen en iets anders doen? Ja, klopt. Ja, ik was inderdaad... Het kriebelde. Ik wilde graag iets anders of... Ja, iets anders gaan doen eigenlijk. Het werk van apothekersassistent is in de loop van de jaren ook heel erg veranderd. Dus ik vond het moeilijk om nog voldoening te vinden in dat werk. En dat heeft met allerlei factoren te maken. Wetswijzigingen, Europese regelgevingen, medicatietekorten. Maar ook de mentaliteit van mensen verandert ook. Dus dat maakte dat ik echt op zoek ging naar iets anders. Maar dat is wel een zoektocht geweest. Ja, want als ik jou zo een beetje ken, hè, we kennen elkaar van school, hè, onze kinderen zitten samen met elkaar op school. Dan zie ik in jou ook wel iemand met ontzettend veel kwaliteiten. En dat je misschien die kwaliteiten op een andere manier in de wereld wilde zetten dan hoe je dat bij je apothekersassistentschap deed, zeg maar. Klopt dat? Ja, klopt. Ik vind ook heel veel dingen leuk. Dus maar ik heb ook in de jaren dat ik in de apotheek werkte... ook daarin verschillende dingen mogen doen... verschillende projecten mogen leiden. Ook altijd met kwaliteit bezig geweest, met audits en dat soort dingen opzetten. Dus ik heb daar ook wel vrijheid in gehad om daar leuke dingen in te kunnen doen. Maar dit is nu een hele nieuwe uitdaging op mijn pad... waar ik me in heb vastgebeten... Ja. En wat een ontzettende hele leuke nieuwe wereld is die voor me is opengegaan. Dat geloof ik. Want je zit helemaal te stralen als je erover praat. Ja. Dus volgens mij is het echt een passie van je om met mensen en hun voeten bezig te zijn. Ja. Kun je daar iets over vertellen? Want je hebt op een gegeven moment een opleiding gedaan om pedicure te worden. Was dat heel erg moeilijk en ingewikkeld? Of wat heb je daarvan geleerd? En wat vond je daarin interessant aan die opleiding? Kun je daar iets over zeggen? Ja. Het is wel een pittige opleiding. Ja, er komt ook echt anatomie, pathologie voorbij. Het is wel een opleiding die je ook hier in de buurt kunt volgen. Sinds een aantal jaren in Heinkenzand.
Dus dat is vanuit Zeeuws-Vlaanderen ook goed te doen. Ja. En je kunt de opleiding op verschillende manieren volgen. Je kunt het doen in een avondopleiding of een de normale weg. Dat is gewoon 1 dag in de week ga je volledig naar school. Of je kunt hem versneld volgen. Ik heb dan basispedicure versneld gevolgd. Okay. Dus ik ben vorig jaar oktober begonnen met de opleiding. En dan moest ik iedere woensdag naar school. En in maart ben ik afgestudeerd. En dat heb je allemaal gedaan terwijl je nog een parttime baan ernaast had. Ja, je gezin klopt. runde. Ja. En nou ja, dat was wel even een spannende tijd, denk ik, of niet? Klopt. Ja, het was wel echt een uitdaging ook weer. Ja, dat geloof ik. Maar ik wilde het heel graag. En ik genoot ook echt van mijn schooldagen. Dus dat zorgt er dan gewoon voor dat je dat tot een goed einde brengt. Ja. En passie voor voeten. Ik bedoel, als ik kijk naar het menselijk lichaam, zijn er 100.000 onderdelen waar je passie voor kunt hebben. Waarom voeten? Wat heb jij met voeten? Ja, nou ja, dat komt eigenlijk door de schoenmakerij die wij in 2015 gestart zijn, mijn man en ik. Hier in Oostburg is dat? In Oostburg, ja. Van de Borg schoenmakerij. Ja. Klopt, ja, op de markt in Oostburg. En we zijn toen boven onze winkel gaan wonen in 2015, dus nu alweer 8 jaar. En dat maakte dat ik interesse ging krijgen in de schoenen-voetenwereld. Ik ga ook altijd met Ruud mee naar de beurs. En dus daar ben ik veel te weten gekomen over voetjes, schoenen, zolen, van alles en nog wat. Wat boeiend. Ja. Het is echt een wereld waar ik helemaal niks vanaf weet. Dus ik ben blij dat jij in de studio zit en mij daar ook eens iets over kan vertellen. Ja. Want noemen ze nou eens even een paar veel voorkomende problemen die mensen kunnen hebben met hun voeten? Overmatige eeltvorming, dus veel eeltvorming onder de voet, waar je dan op den duur ook echt last van krijgt. Dat het echt pijn gaat doen op bepaalde plekken. Maar ook likdoorns, kloven, ingroeiende nagels, fratjes. Kan je ook last van krijgen. En is het zo dat dan, want ik heb zo'n beeld van moeilijke voeten, dat alleen voor oudere mensen is? Of is dat voor jongere mensen ook? Kan dat ook voor jonge mensen zijn? Ja, absoluut. Ja, okay. Jonge mensen, oudere mensen. Maakt niet uit. Maakt niet uit. Kinderen met fratjes of met ingroeiende nagels komt ook veel voor. Ja. Mannen, vrouwen. Dus eigenlijk heeft iedereen die iets met zijn voeten heeft, zou zomaar bij jou terecht kunnen. Is welkom bij mij. Oh, wat fijn. Nou, of gewoon voor een heerlijke voetbehandeling. Het is voor iedereen natuurlijk gewoon prettig. onderhoud, zeg maar. Ja. Maar zeker als je klachten hebt, dan schroom niet om een afspraak te maken. Ja, ik stel me zo voor, iemand komt met een voetprobleem bij jou. Hoe gaat dat dan? Moet je dan iets invullen? Of doe je dan een soort intakegesprek? Of kun je daar iets over zeggen? Ja, klopt. Ik doe inderdaad een intakegesprek. Iemand komt bij mij voor de eerste keer. En dan ben ik ongeveer 3 kwartier tot 1 uur met iemand bezig. En ik begin altijd met een kort intakegesprek. Ik heb daar ook een soort inschrijfformuliertje voor gemaakt. Daar vraag ik gewoon even naar de algemene adresgegevens. Maar ik vraag ook naar welke medicatie wordt er gebruikt. Welke ziektebeelden zijn er. Want het zijn ook dingen waar ik rekening mee moet houden. Ja. En dan vraag ik specifiek naar de klachten. Heeft iemand specifieke klachten waar ik zeker aandacht aan moet besteden? Dan bekijk ik de voeten ook. Ik voel ook even aan de voeten. Ik kijk goed onder de voeten of tussen de tenen. Dan schrijf ik mijn eigen bevindingen op. En dan ga ik aan de slag. Dus als je nou kijkt naar, als je bezig bent met voetenonderhoud, zou ik maar even zeggen. Wat vind je dan het allerleukst om te doen? Is er nou echt iets specifieks waarvan je zegt van, nou, daar ben ik echt heel blij van? Ja, ik merk dat mijn hart echt in de zorg ligt. Dus vandaar dat ik hier ook voor gekozen heb. En ik vind het gewoon het leukste als iemand echt klachten heeft en je kunt echt daar verbetering in aanbrengen. En dat iemand in zijn voeten, na de behandeling zijn schoenen en zijn sokken en zijn schoenen weer aandoet. En dan eigenlijk meteen al aangeeft, oh, ik voel het al heerlijk. Ik loop weer op wolkjes. Oh, dat is het, daar haal ik het meeste voldoening uit. Ja, dan kan ik me voorstellen, als je bijvoorbeeld een likdoorn hebt of zo, daar denk dan even als eerste aan. Dat kan natuurlijk hartstikke zeer doen. Ja, precies. Dat prikt echt heel hard in je voet. En ik denk dat heel veel mensen ook niet weten dat je dat ook gewoon heel goed kan verhelpen.
Klopt dat? Ja, dat klopt. En dat ligt er natuurlijk ook wel een beetje aan op welke plek. Hoe lang zit hij er al? Soms kan het niet in 1 keer helemaal opgelost worden. Maar vaak wel al veel verbetering na 1 keer krijgen daarin. Ja. En op den duur ook het onder controle krijgen. Ja. Dus ik denk dat het ook fijn is als mensen bij jou komen... je doet een intake en mensen vertellen hun verhaal en hun klachten, zeg maar... dat je daarin ook een hele reële verwachting hebt, toch? Dat je dat even met die mensen bespreekt van... het is niet zo dat na 1 behandeling... dat al hun klachten al als sneeuw voor de zon zijn verdwenen. Nee, soms is daar wat meer tijd voor nodig, neem ik aan. Ja, of soms is het gewoon iets wat door botstandafwijkingen... toch een plek blijft wat altijd onder druk blijft staan. En dan blijft dat een terugkerend iets wat aandacht behoeft. Ja. Maar dan kun je wel door goed te behandelen... en ook de termijn goed tussen de behandelingen af te spreken... kun je wel zorgen dat iemand veel minder pijn gaat ervaren... of zelfs pijnloos kan lopen. Ja, want dat kan echt heel vervelend zijn. Ik bedoel, als je last hebt van je voeten... en dat kan je gewoon heel erg beperken in je functioneren, zeg maar. Ja. Heb je ook nog, want ik zie van alles even op tafel staan... Kun je daar nog iets over zeggen wat je hebt meegenomen... om ons even te laten zien? Ja, ik heb een grote pot met crème meegenomen... om even te laten zien dat ik met Kamille 60 werk. Dat is een natuurlijk product. Het hoofdbestanddeel is kamille. Dus dat is een heel... zacht plantje eigenlijk, wat heel verzachtend is. Weinig irritatie veroorzaakt. Dus vandaar dat ik voor dat merk heb gekozen. Ook de uitgebreide lijn en de prijs-kwaliteitsverhouding. Ik heb Dadi Oil meegenomen omdat dat een hele fijne nagelolie is. Zowel voor op de handen als voor op de voeten. Deze olie... bevat kleine moleculen die echt doordringen in de nagelschubben. En daardoor ideaal zijn voor kalknagels of ingroeiende nagels. En hoe werkt dat dan? Dan smeer je dat erop en dan wordt dat zachter? Ja, er zit een kwastje in het potje. Dus je doet 1 keer per dag of 2 keer per dag... ga je er eventjes overheen. En dan is het belangrijk dat je het daarna heel even goed inmasseert. Oké. Oké. En ik zie er ook een voet. Dat wil zeggen hoe noemen ze zoiets? Een dummy? Ja. Ja, die heb ik even meegenomen. Die heb ik ook staan in de praktijk. En voor de opleiding heb ik bijvoorbeeld al die botjes uit mijn hoofd moeten leren die in een voet zit. Ik wist dat voordat ik de opleiding ging doen niet. Dat er zoveel botjes in de voet zit. Ja. En dat kan dus... ook allemaal klachten veroorzaken. Ja, ik kan me iets bij voorstellen. Ik heb ooit een keer 4 middenvoetsbeentjes gebroken... maar nu zie ik dus hoe ze eruit zien. Okay. Ja. Het is wel weer goed gekomen, maar ik kan me voorstellen... als er dus bijvoorbeeld iemand komt met een eerder letsel, zeg maar... dat invloed heeft op de stand van de voet en het voetbed. Nou, kijk, Shirley, en als dat dus bijvoorbeeld een teentje... wat ooit gebroken is geweest, is een beetje scheef gaan staan... dan creëert dat dus vaak of een likdoorn... of bijvoorbeeld een eeltplekje onder die teen... aan de onderkant van de voet... wat iedere keer weer op blijft spelen. Ja, dat snap ik. En sokken, want sokken zijn natuurlijk ook niet onbelangrijk bij voeten. Ja, klopt. Ja, wij hebben sinds kort valkensokken... in onze schoenmakerij, maar ik heb ze ook in een display hangen in mijn pedicurepraktijk. Dus echt een heel mooi product. Veel mensen kennen het, merk ik, omdat het naadloze sokken zijn. Ik zie ook heel vaak dat likdoorns ontstaan door een naadje wat precies op een bepaalde plek drukt. Ja. Dit zijn naadloze sokken. Ze hebben ook vaak een verdikking op plekken die ook vaak druk veroorzaken. Er zijn ook sokken die extra steun geven rondom de enkel. Maar ook de trekkingsokken echt voor in de wandelschoen is een heerlijke sok. Ik kan me iets bij voorstellen dat er geen naadjes in zitten. Mijn dochter die trok vroeger altijd de sokken binnenstebuiten aan, omdat dan die naadjes aan de buitenkant zaten. Dus kinderen voelen dat natuurlijk ook al. Ja, precies. Omdat ze heel klein zijn. Nou, wat grappig.
En de naam, want ik vind hem briljant. Op goede voet, ja. Lineke. Kun je vertellen hoe je aan je naam bent gekomen? Ja, ik was dus echt op zoek naar werk waar ik weer blij van werd. Waar mensen ook blij van worden. Dus ik was ook echt op zoek naar positiviteit. Dus ik dacht, ik ga iets met voetjes doen. En ik wil ook een positieve relatie met mensen aangaan. Dus vandaar op goede voet. Ja, ik vind hem echt briljant. En op goede voet Lineke, want jij bent Lineke en jouw praktijk hoort bij jou en is van jou. Dus ja, klopt. Ik vind hem dus echt daarmee briljant. weten mensen ook... Heel veel mensen kennen me al een beetje van de jaren dat ik natuurlijk in de apotheek heb gewerkt. Ja. Dus daarmee weten ze vaak ook al gelijk van wie ik ben. En, denk je dat het je helpt? Ja. Kan je dat merken? Ik bedoel, ik heb zoiets van als je natuurlijk zegt van ik ben eerst apothekersassistente geweest en nu ben ik pedicure. Dat is natuurlijk, op de een of andere manier geeft dat mensen natuurlijk wel vertrouwen en dat je een medische achtergrond hebt en dat je niet dat je als je de opleiding zou doen en geen apothekersassistente geweest zou zijn, dat je dan geen goede pedicure zou kunnen zijn. Maar ik denk wel dat het helpt in hoe mensen jou zien als professional. Klopt, ja. De medische achtergrond is inderdaad vaak handig. Maar het schept ook vertrouwen omdat mensen... Ik heb ze toch al vaak een keer geholpen in de apotheek. En dan, dat schept gewoon een beetje vertrouwen. Maar er zijn ook heel veel mensen bij wie het vertrouwen schept dat ik de vrouw ben van Ruud, de schoenmaker. Dus die dan komen van, ik kom zo graag bij je man. Dus die denken dan... Moet die pedicure ook goed zijn. Ja, daar kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Ik ben ook heel blij met Ruud, want elke keer als ik iets heb wat stuk is, dan maakt je dat echt fantastisch, briljant. Dus ik denk dat jullie een heel goed team zijn. Dus op zich is het eigenlijk iets heel logisch, hè? Dat je natuurlijk vanuit die schoenmakerij door bent gaan borduren op de voeten. Ja. Precies, het past gewoon heel mooi bij elkaar. En we vullen elkaar wat zijn nou drie, als je het hebt over jou en over passie voor wat je doet. Wat zijn nou 3 woorden die jou het beste omschrijven? Dat moet jij misschien over mij zeggen. Nee, ik vraag het aan jou. Hoe kijk jij naar jezelf? Of wat krijg je terug van klanten? Of, want je bent natuurlijk niet voor niks zelfstandig ondernemer geworden. Dus dat zegt iets over jou. Noem eens 3 woorden. Ja, als ik inderdaad wat je net zegt... Als ik kijk wat krijg ik terug van de klanten eigenlijk te horen... Dan hoor ik vaak terug dat ze het heel prettig vonden. Prettige sfeer. Dat ze zich prettig voelen in mijn praktijk. Zelf hou ik ook heel erg van professionaliteit. Dus dat het professioneel is. Ik werk ook met een fijn boekhoudprogramma. Mensen krijgen een herinnering van de afspraak. Ik probeer ook gelijk een nieuwe afspraak in te plannen. Ik heb fijne visitekaartjes, dat het allemaal ook professioneel overkomt. Goed geregeld. Ik heb een pinautomaatje, dus mensen kunnen contant betalen of pinnen. Dat het... En dan moet ik er nog 1, hè? Dan heb ik er 2. Wat is een mooie eigenschap van jou? Ik denk ook wel de empathie, denk ik. Ik probeer altijd wel me in te leven in iemand. Wat vindt iemand prettig? Sommige mensen vinden het prettig als het gewoon lekker vlot gaat. Sommige mensen vinden het prettig dat er echt even persoonlijke aandacht is. Dat je even goed luistert ook. Of dat je bijvoorbeeld de voeten, dat ze echt hele pijnlijke voeten hebben. Omdat ze bijvoorbeeld bijna geen vetpost meer onder de voet hebben. Dus die vinden het soms prettig dat je zacht werkt. Niet te grof of te rigoureus te werk gaat. Dus dat vind ik ook belangrijk. Dat er ook gekeken wordt naar... dat ik me echt probeer in te leven op de manier waarop iemand het prettig vindt om behandeld te worden. Ja, dat is ook een hele mooie eigenschap, denk ik. Ja, mooi. Zijn er ook uitdagingen die je tegenkomt als je aan het werk bent? Of in je ondernemerschap? Of nee, want je bent eigenlijk net... vanaf september zei je dat je helemaal gestopt bent bij de apotheek... en dat je nu deze maand eigenlijk voor het eerst helemaal solo hebt gevlogen. Vertel daar eens even iets over die uitdagingen. Ja, en mijn grootste uitdaging is dat ik natuurlijk al 20 jaar in de apotheek gewerkt heb. Dus dat beheers ik gewoon volledig, dat werk. En dit is helemaal nieuw. Ik ben echt natuurlijk nog maar een puppy in dit vak. En dat is mijn grootste uitdaging. Ik wil alles eigenlijk meteen helemaal perfect kunnen. En dat kan niet, want dit beroep
dat leer je door het te doen. En dat is soms ook een beetje met vallen en opstaan. Ja. En ja, dat is mijn grootste uitdaging. Ja, dat geloof ik. Ja. En dan komt natuurlijk ook weer een stukje perfectionisme om de hoek kijken, wat ik je net ook al even hoorde noemen. Van je wil graag alles meteen goed doen. Nou ja, ook als apothekersassistente ging dat natuurlijk niet allemaal meteen in één keer goed. Dus het is denk ik ook jezelf permissie geven om maar gewoon kilometers te maken en ervaring op te doen. En een beetje al je kennis en je wijsheid doen wat je gewoon kan. Ja. Maar ik denk dat je jezelf ook niet moet onderschatten. Als ik je zo hoor, dan heb je tevreden klanten. En mensen komen graag bij je terug. Je verhelpt hun voedproblemen. Dus volgens mij ben je gewoon lekker bezig. Ja, het gaat echt heel goed. Klopt. Merk je ook mond-op-mond reclame? Ja, dat werkt gewoon heel goed. Ja. Iemand is bij mij geweest en die is tevreden en die vertelt het de buurman of een familielid. En daar krijg ik dan ook weer reactie op. Ja. Nou, en het is ook fijn dat de kinderen wat ouder worden. Hè? Dat het ook wat makkelijker te combineren is met gezin en met de schoenmakerij. Want jullie wonen boven de schoenmakerij en boven je praktijk. Klopt. Dus dat is ook handig. Ben je ook altijd lekker in de buurt. Hoe is je praktijk ingericht? Want dat is ook wel even belangrijk om te weten voor mensen, denk ik. Hè? Ja, klopt. Dus inderdaad, het is gevestigd in de schoenmakerij. Op de markt in Oostburg. Dus het fijne is, mensen kunnen voor de deur parkeren met de auto. En de pedicurepraktijk is ook op de begane grond gecreëerd. Dus je komt bij ons de schoenmakerij binnen en dan sla je eigenlijk vrij snel rechtsaf naar de schoenmakerij. En de gang rechtdoor voor de pedicure bij mij te zijn. Dus als je al slecht ter been of ter voet bent, dan is het even lekker laagdrempelig om bij jou in de praktijk te komen. Met de rollator kun je zo helemaal in mijn praktijk binnenlopen. En ook met een rolstoel is ook al voorgekomen. Ja. En hoe vinden de kinderen dat je dit bent gaan doen? Was ik ook even benieuwd naar. Ja, die hebben niks met voeten. Oh nee? Lisa heeft wel voor een zwinproject een dagje meegekeken. Maar nee, het was niks voor haar. Nee, maar ze vinden het wel leuk. Fijn ook dat ik aan huis werk, dat ik in de buurt ben. Ze vinden het vooral prettig dat mijn dubbele baan nu is gestopt. En dat ik nu nog maar 1 ding doe. Dat vinden ze eigenlijk wel heel prettig. Daar kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Want als moeder moet je natuurlijk altijd al een tiener splitsen. Maar in 20, dat wordt helemaal ingewikkeld. Ja, nou fantastisch. Volgens mij is er niks meer wat ik van jou wil weten. Heb je zelf nog vragen of dingen waarvan je zegt van dat wil ik nog even graag vertellen? Ja, ik wil nog 1 ding wel graag vertellen. Want ik ga weer de schoolbanken in. Ja, ben ik al trouwens. Want ik ga doorleren voor medisch pedicure. Dat is wel fijn voor mensen om te weten. Dan ga ik ook echt leren om nagelbeugels te plaatsen. Als ze bijvoorbeeld regelmatig ingroeiende nagels hebben. Of ortheses te maken. Dus dan ga ik echt nog dieper het vak in. En daarin ga ik dan ook samenwerken met de podotherapeut. Dus dat komt er nog aan. Oh, wat spannend. Ja. Wat leuk. Ja, volgens mij ben je nooit uitgeleerd. Maakt niet uit wat je doet. Maar het is wel heel fijn als je inderdaad het gevoel hebt van daar wil ik nog verder in specialiseren. Dat mensen je daar ook voor weten te vinden. Ja. Nou, Lineke, mag ik jou heel erg hartelijk bedanken voor dit gesprek. Ik heb weer een hoop bijgeleerd over voeten en voetproblemen en wat het vak pedicure inhoudt. Want ik had echt geen idee, dus dank je wel voor al je informatie. Heb je nog een laatste tip voor mensen wat ze kunnen doen om hun voeten goed te verzorgen? Een gouden tip? Crème. Oké. Ja, iedere dag gewoon even de voeten incremen. Daarmee hou je de voetconditie, de huidconditie op peil. Je kunt daar ook mee voorkomen dat er veel eeltvorming komt vaak. Of als er problemen zijn kun je het ook makkelijker oplossen omdat je huid gewoon lekker goed gevoed is. Dus dan zou ik zeggen crème. Oké. Ja. Dat nemen we even mee. Hartstikke goed. Ik wil je hartelijk bedanken voor je gesprek vanavond. Voor je komst naar de studio. Echt super fijn. Ik vond het hartstikke leuk om even in dit hele verhaal te duiken. Dus dank je wel voor al je informatie. En dan wil ik de kijkers thuis heel erg hartelijk bedanken voor het kijken naar dit programma. Mocht je voetproblemen hebben of gewoon eens een keer een lekkere voetbehandeling, dan kun je natuurlijk altijd even contact opnemen met een pedicure. Want je hoort het, hoe belangrijk het is om heel goed voor je voeten te zorgen. Ik wens je nog een hele fijne avond en tot de volgende. Dag!